Ware liefde geeft niet op als het ingewikkeld wordt. Want geloof me, in elke relatie wordt alles op een gegeven moment ingewikkeld. Iemand die je echt waardeert, loopt niet weg als het moeilijk wordt. Ze blijven, ze luisteren, confronteren het ongemakkelijke en vinden samen met jou oplossingen. Iemand die echt van je houdt, doet niet alsof hij perfectie in je ziet. In plaats daarvan waardeert hij de connectie die jullie samen hebben boven alles. Ze kiezen ervoor om aan jouw zijde te staan. Niet omdat ze denken dat alles makkelijk zal zijn, maar omdat het de moeite waard is om bij jou te zijn. Als je zo'n iemand in je leven vindt of hebt, waardeer dat dan enorm. Want echt sterke relaties zijn niet die nooit falen. Ze zijn die leren om elke keer dat ze vallen weer op te staan. Maar staan samen op met jou. Gewoon, Vinci.